30 jaar na zijn versterren verschijnt er een biografie over de Friese ornitholoog Gerrit Bos. In Friesland ook een portret over zijn leven en werk. U bent in Friesland de man die alles van vogels af weet. En u bent waarschijnlijk ook de man die kan vertellen of die vogels in Friesland nou in aantal voor- of achteruit gegaan zijn. Ja, nou, ze zijn wel achteruit gegaan, hoor. Gerrit Bos, een gewone boekhouder uit Ljout, groeide in de vorige eeuw in Friesland nu tot een fenomeen. Roenom in de provincie is hij bekend als de grote vogelzaakkundige. Hij werd jongen als de groenlister van het Natuurmuseum Friesland en wie belutste bij de oprichting van het Frieske Geer en het boom van Frieske vogelwachten. Doch zie hij zijn grote populariteit vooral te danken door al zijn stikjes en publicaties over vogels in tijdschriften en kranten. De lezers beschouwen hem zuiver als een vreun. Hij wie Harren Vogeltje Bos. Maar voor die rom betelde hij wel een prijs. Zijn vader was Winiers dan. Die had een klein tuinderscomplexje vlakbij Leeuwarden, bij het Vliet in Leeuwarden. En dat was natuurlijk een heerlijk terrein voor het jongetje Bos om wat rond te struinen. En daar heeft hij zijn eerste kennis voor vogels opgedaan. Nou, de verhalen gaan dan dat hij een keer een kat met een vink in de bek zag wegsluipen. En dat greep hem zo aan dat hij die vink heeft weten te redden. En sinds die tijd was hij geloof ik verkocht aan vogels. Als er in de 20 is, begint Gerrit Vogeltje Bos met het opzetten van vogels. Het prepareerwerk gaat hem goed aan. Bos had in het begin ook het idee van ik ga een vogelverzameling aanleggen. Waarschijnlijk heeft hij toen nog niet gedacht dat hij dat zo uit de hand zou lopen. Maar op een gegeven moment was het huis aan de Willem-Loreestraat, waar hij met zijn ouders woonde. Dat was dan stampvol met vogels. En dan op een gegeven moment zegt iemand, god, het lijkt hier wel een museum. En dan begint dat te bloeien, dat idee. En zo heeft hij in 23 geprobeerd een aantal sympathisanten op te roepen. Hij heeft een brief geschreven, oproep aan. En daar heeft hij een flink aantal mensen weten te mobiliseren die achter dat idee zijn gaan staan. Zo'n museum, dan kon je natuurlijk die vogels daar op hun gemak bekijken. En daar kon je van alles leren over vogels. Dat is eigenlijk zijn reden geweest om een museum te gaan beginnen. En hij deed van alles. Prepareren, rondleiden, dingen in de vitrine zetten. Hij is de centrale figuur, dus het draaide om Bos. Vogeltje Bos zal in zijn leven aan 2500 vogels en orenbissen prepareren. We hebben een heleboel opgezette vogels nog van hem. Het is de Nandoe. Die heeft hij een keer opgezet. Dat was een beest uit Blijdorp. En dat is wel voor hem een flink beest geweest om eens een keer op te zetten. Ja. Het mooie is dat hij niet alleen het dier heeft opgezet, maar ook de maaginhoud bewaard heeft. Dus die hebben we hier nog wel ergens in een doosje zitten. Dus dit is allemaal uit de Nandoe tevoorschijn gekomen. Dus een zakdoekje en nog een stukje stof. Maar dus ook allemaal houtjes en spijkers en krammen en moeren. Normaal eten die vogels steentjes op om te helpen bij de spijsvertering. Maar blijkbaar kon hij in Blijdorp niet zoveel steentjes vinden en heeft hij allerlei andere dingen opgegeten. En een zeearend, daar was hij ook wel trots op. En die is nog steeds in goede conditie. Een jongen. Dus in die tijd kwamen ze blijkbaar in Friesland voor. Het prepareren van een vogel kost gemiddeld een dag. Ongeveer. Je moet wel artistiek zijn ook om dit echt goed te kunnen. Iedereen kan een dier opvullen, maar maak er maar weer eens een levendig dier van.
Dat is de moeilijkheid eigenlijk. Je kan het een beetje vergelijken met beeldhouden. Het is vrij pittig, het is hard werken en je bent eigenlijk niet klaar als je naar huis gaat. Je moet gewoon bezig blijven en blijven kijken, blijven doorleren. Dus hier hebben we in de schuifkasten nog ontzettend veel opgezette vogels die niet in de tentoonstellingen staan. Vroeger was het gebruikelijk om zoveel mogelijk dingen in de tentoonstelling te zetten, in je museum te zetten. Tegenwoordig presenteren we meer principes of processen of biotopen. En dan kies je een paar mooi opgezette dieren erbij. En de rest staat dus nou in een depot, maar die wordt nog steeds zuinig bewaard. En er zitten dus heel veel dingen bij van Bos. En die kun je dus herkennen meestal aan hun plankje. Dus dit is typisch zo'n bosplankje. En jawel, er zit dus ook weer zo'n oud etiket onder. En hier hebben we dan nog zo'n vroeger plankje. Dat is dan weer dunner, met van die spijkertjes eronder. En ook weer zo'n oud etiketje eronder, waar dus op staat dat het een zomertaling is. En die is dan van 1918. Dus die heeft de tijd goed doorstaan. Zo'n 100 jaar verlien in Vogeltjebos in jonge jaren wie Nederland op zijn mooist, zou het wel eens zijn. Het landschap is leeflijk, de landbouw nog lietskalig en zowel de flora als de fauna maar in die tijd op zijn riekst west gaan. En later, en dan praten we met name over de crisisjaren natuurlijk, de jaren 30. Toen zijn er natuurlijk allerlei maatregelen genomen om mensen aan het werk te helpen. En er zijn allerlei ontginningen hebben plaatsgevonden. Nou, dat is ook in Friesland op grote schaal gebeurd. Die ruilverkaveling, dat ging rukzichtloos. De opkomst van natuurbescherming heeft alles te maken met de ontginningen en met de aanslagen op de natuur. Er waren natuurlijk heel veel mensen die dat toch wel zagen wat er allemaal kapot gemaakt werd. En Bos was een van diegenen. Hij was echt, behalve dat hij een vogelbeschermer was, is hij ook een natuurbeschermer in de algemene zin geweest. In 1929 werd Bos benaderen om mee te denken over de oprichting van een Frieske natuurorganisatie, het Frieske Geer. Een jaar later is Safir, maar Bos komt net in het bestuur. Men zag dus toch wat meer mensen die een bepaalde rol spelen in de maatschappij. En die, om sommige zin ik wat te zitten hier, maar waar ik vooral als jongen dus, die het misschien zelf ook al op het gebied van natuurbescherming op het sporen verzinnen hier. Waar dus echt bewust zocht naar een aantal mensen dus die ik zelf het terrein beheerden. Dus ik die mensen dus die ik, dus het ziet vooral een aantal notarissen in en grote ondernemers. Maar in 1936 wordt er dochs van het bestuur vregen, vanwege zijn grote vogelkundige kennis. Het Frieske Geer hier dan een aantal terreinen en daar hingen ze dus, daar zochten ze wel een toezichthouder voor ons. Die man die natuurlijk voor ik vooral die wie ruitsnijder of die wie visker of die wie jager, maar die waren dus als toezichthouder benoemd en om die gebieden in conditie te houden. En daar spelen dus Vogeltjebos wel een belangrijke rol in, want hij heeft altijd een heel soort contact met die directe beheerders. Na de Tweede Wereldoorlog is Vogeltjebos op een Nijbelutsen bij de oprichting van een natuurorganisatie, het Boen van Frieske Vogelwachten. Ondanks van de Tweede Wereldoorlog toen was er natuurlijk een enorme druk op de natuur in Friesland. De laatste hongerwinter, ik maar zeggen, toen de hele oude veen, er stond het been meer oranje, dat bij keel en het veld, men houdt zich niet meer om wetten en alle aan het veld waren ophellen, was struipt. De oude vogels, de eenden en de gozen en de zwaan en alles weer vlees, alles weer eten. Dus de druk weer te groot. En dat verontrustte toch mensen en in Gasteland kwam toen de eerste vogelwacht. En langzamerhand ontstond toch het idee van we moeten hier wat ontwaan. En toen werden diverse vogelwachten ontstingen en in 1940, 12 november, via de oprichting van de provinciaal oerkoepelende organisatie Bond van Friese Vogelbeschermingswachten, zo heette die officieel, BFW. Vogeltjebos zet hem net uit in het ijszieken. Zijn filosofie is dan al dat ijszieken een goed middel is om mensen het veld in te krijgen. Een keer in het veld zullen zich jeder interesseerd en inspireerd rijden om een natuurbescherming en nijzwaar te doen. Hij werd vooral een boegbeeld, denk ik, vanwege zijn activiteiten voor Van Ellis.
In 1948 ontstond dat blad, in een jaar nadat de BV ontstond. Nou, dit blad van alles, als ik met mensen praat, dan zegt iedereen van vroeger, dit lag ik bij u op de tafel. Nou, en dat weer heel groot en heel breed. In Grauw wie op een bepaald moment, ik kom van Grauw, wie elk gezin, wie elk lid van de vogelwacht. En een hele prot, wie net boen onkoor. Je moest niet er apart op abonneren, maar een hele protte gezin hier dat blad op de tafel is. Men vond dat echt nieuwsgierig. Het was staveren, no? Het was speld van voor dat eind. Boos wie die krauw altijd in de kranten. En, als jonkies zijn dan lezen ze altijd de kranten van wat is er schoon en wat is er bad. En dan stond er altijd een stukje van Gerrit Bos in. En dan dacht ik, frek, ik ga een vraag. En dan krauw iedereen of vraag je op een bepaalde vogel waar ik naar uit kom of ik hier een hele betiede tjeftjaf schoon of ik hier van de eerste skriers waar we rondkwamen. Nou, dat zulke dingen die waren altijd meld. Nou, dan kreeg ik stevast een briefkaartje waarom van Gerrit. Hij moet duizenden en duizenden reacties verstuurd hebben. De eerste werk. Gerrit had een soort jonge vogelsringen vroeger. En de windmeerringers vangen hier al 24 jaar op dit plak. En dan bouw je een hele systeem op van aantekeningen. En daar kan je zo over vertellen. En dan worden er gegevens op klimatisch onderzoek, op klimatologisch onderzoek. Hij is dan vaak komen ze hier, waarom gaan ze hier voort. Wat zijn de problemen op het gebied met voedsel? Want het kan het best wezen dat ze op een bepaald moment dat ze de hele populatie wordt instort en dan word je weten wat er in de oorzaak zien kan. En nu is dit een gewone tjeftja, maar de rest is ook de Scandinavische. Je ziet het minder geel. Nou, dat zal maar wel uitletten. Dat is de eerste. Hij was vooral bekend geworden, en daar is hij vooral bekend om geworden, voor zijn bijdragen in de regionale pers. En dan denk ik aan de Leeuwardenkrant. Hij was de vogelmedewerker van de Leeuwardenkrant, maar ook van het Fries Dagblad. Van de Balkster Courant, van de Harlingerkrant, van de Drachtster Courant. Nou ja, noem maar op. Ik geloof dat we wel 30, 40 van die regionale bladen hebben waar hij ooit eens een keer aan heeft gewerkt. De mensen die schreven Bos over hun eigen waarneming. Dat was het belangrijkste. Natuurhistorisch onderzoeker, vogelkenner in Friesland, vogelverzamelaar. De heer G. Bos, de vogelman. Bos had de gewoonte, dat is ook zijn kracht geweest, dat hij al die brieven heeft beantwoord. Dus dan moet je voorstellen dat er toch wel 5, 6, 7 brieven op een avond beantwoord moesten worden. Nou, ook al deed je dat kort, dan ben je natuurlijk toch nog wel daar gauw 1, 2 uurtjes mee bezig. Ja, het is een gigantisch archief. We hebben wel eens geteld en er zitten ongeveer 25.000 brieven in. Ja, god, dat was natuurlijk een tijd. Men kreeg zo na die periode van de Wereldoorlog, na 50 jaar al, meer vrije tijd. En ja, dat platteland hunkeren toch naar die vogels. En dat veld in te gaan, dat weer voor u natuurlijk, in uw jongerij, wij werden altijd het veld in. He, dat weer grut. En dus weer zijn rol daarin heel groot. Ik zoek net. Sint-Wurgers alles zo verbrokkelen en er is zo ongelooflijk soort informatie. Dat weet er helemaal niet.
Dus wij hadden niks om voor thuis te blijven. We hadden geen televisie. Zo hartstikke goddank. We hadden geen computers uiteraard en alles. Dus het veld wie ons leerplak, natuureducatiecentrum en watersplak, alles tegelijk. En in dat beeld paste deze bos voortreffelijk. En voelde hij hemzelf, denk ik, hartstikke thuis. In zo'n zondag had ik het toen van de moeder om. Het schroeven in de kranten. Het schroeven in de late kranten. En ik hield in Vrij Fries Dagblad geschreven, ik ging tijdschriften schreven. Bos is heel belangrijk van wie wist. Het is een grote inspirator voor ons. In de tijden dat wij als jonkies zijn op Vlieland bij de jeugdvoerwacht waren, dan moesten we luisteren naar de loeren van de vogeltjes en zeiden nou, wat is dat? Een tieftief of een fiets? Nou, en als het dan fout is, dan wordt het ik wel zijn. Dan komen wij weer om bij het posthuis wat en dan zijn ze nou, dan zei dat een tieftief weer, maar dat weer wat anders. Ja, maar hij zei, dus beter op die loeren letten. Hij zei, want dan schuurt het vogeltje naar die eerste hem. Hij zei, dan wist al wat dat is. In 1946 gaat het mis. Gerrit Bos komt in conflict met het bestuur van het Natuurmuseum. Het museum had voor het eerst een lietse subsidie gekregen van de provincie Friesland. En notarieel is, vindt Vogeltje dat hij eindelijk voor zijn collectie en inzet wel rust belenen worden mij. De kern van het conflict ligt eigenlijk bij de oprichting van het museum. Bos had toen al een vrij grote collectie vogels en andere opgezette beesten. En dat heeft hij ingebracht in het museum. Maar dat is nooit goed vastgelegd van wat daar nou precies de status van was. Hij wil dan 500 gulden per jaar hebben om alles wat hij door het jaar heen prepareert voor het museum. En in één keer die ooit ingebrachte collectie voor 1500 gulden laten afkopen. Ja, dat zijn natuurlijk in die tijd wel bedragen en iedereen is vrijwillig. Dus je merkt dat zit niet lekker in dat bestuur. En ze komen er dus niet uit. En dan is een van de bestuursleden die zegt, ja, wij moeten dit ook niet als bestuur bepraten, want we zijn een vereniging en voor dit soort belangrijke beslissingen hebben we de leden nodig. En dan wordt er een buitengewone bestuursvergadering bijeengeroepen. Dat is een vrij emotionele toestand geworden. Dat kun je nog heel mooi nalezen in notulenboeken. En dan zit er een prachtige passage in waarin een van de bestuursleden, de heer Toornstra, het woord neemt en het echt voor Bos opneemt. Toornstra die wil niets tekort doen aan de andere medewerkers en bestuursleden, doch vindt dat het door Bos gepresteerde niet te vergelijken is met de arbeid van anderen. Ook mag de heer Bos in geenerlei opzicht aan banden gelegd worden. En dan prachtig, hier achteraan staat een applaus met een uitroepteken. Dus de leden van de vereniging die zijn helemaal op de hand van Bos en scharen zich achter deze opmerking van Toornstra. En uiteindelijk is dat dan ook hetgeen de doorslag geeft en krijgt hij die toekenning. Naderhand kun je zeggen, beide partijen hebben er schuld aan gehad. Maar het bestuur had wijzer moeten zijn en die had moeten begrijpen dat de impact van Bos zo groot was dat ze daar toch met meer coulance hadden moeten kijken naar zijn verzoek. Het heeft hem erg veel pijn gedaan, dit geschooi noemt hij het ook, om dat geld. En daarna is het eigenlijk nooit meer goed gekomen tussen hem en het museum. Hij is er wel bij betrokken gebleven tot 1959, maar het was geen hartelijke verbintenis meer. Mijn vroegste herinnering aan mijn grootvader zal denk ik eind jaren 60 geweest zijn. Ik denk 68, 69. Ik was toen een jaar of 7, 8. En ik herinner mij die kamer nog wel waar hij zat. Ik zie nog die grote massieve eikenhouten tafel was het, geloof ik. Vol met krantenknipsels. Waarvan wij vaak vroegen, opa, wat gaat u daarmee doen? En dan was het, jongen, dat moet ik nog eens een keer uitzoeken. En ik was gefascineerd door de verhalen die ik toen ook al hoorde over mijn grootvader. En ik was wel gefascineerd over hoe hij leefde. En als ik later in een verzorgingshuis kom, wil ik ook zo'n kamer. Met zo'n inrichting, allemaal boeken, paparazzen. Zo wil ik ook leven.
In Naturalis, het Nationaal Natuurhistorisch Museum, lees in het depot en schat ik nog een paar 100 prepareerde vogels van Bos. Ja. Ganzen zal ook wel wat bij zitten, denk ik, hè? Dat zou me niks verbazen. Oké. Jeetje. Even kijken naar de datum 22. Dus dan zou die... Dit is hem. Die komt uit Friesland? Die komt uit Friesland. Mogen we er even uitpakken? Ja hoor, ja. Dus hij is gelukkig nog vrij heel. Goh, bijzonder om dit hier aan te treffen. Ja. Bos die had echt, die vond echt dat naast de regionale kernmusea ook een groot landelijk museum belangrijk was. En dat dat ook van voldoende regionaal materiaal moest worden voorzien. Eventuele zeldzaamheden. Hij vond ook dat zeldzaamheden... Ja, het was natuurlijk altijd leuk om die in je eigen museum te hebben. Maar dat ze eigenlijk hoorden zeldzaamheden in Leiden of Amsterdam bij de grote nationale collecties thuis. De doosje vol, maar in winterkleed, maar dat zal niet uit Friesland zijn. Nee, het is makkelijk. Even kijken, het zal dat, ja, het zal dat zijn. Ja, er staat zijn naam niet op, maar het is via Van der Werf gegaan. Het is bijna zeker dat Bos die heeft aangebracht. En dan Van der Werf is de polier. En dan zorgt hij dat het doorgezonden is naar Leiden. Kijk, mijn grootvader heb ik altijd geassocieerd met het Natuurmuseum, waar zijn collectie ligt. Ja. En nu blijkt er dus ook nog een redelijk deel hier aanwezig te zijn. Ja. Maar zelfs in het buitenland heeft hij ook nog wel wat, ja, heeft hij ook wel eens wat heen gestuurd. Ja, dit doet me wel heel veel, hoor. Dit, ja. En wat in de biografie ook goed tot uiting komt, is hoe hij niet zoveel aansluiting met zijn eigen kinderen heeft. En niet omdat dat niet leuke kinderen waren, maar die hadden niet veel belangstelling voor zijn wereldje. Terwijl je aan de andere kant getuigen verklaren hebben, kleine herinneringen aan hem van jeugdigen in de buurt die weg waren van Bos. Maar dat waren dus jongens die geïnteresseerd waren in vogels. Dus die waren alles voor Bos. Dat zijn kinderen. En daar was hij een buitengewoon beminnelijke vogelvriend voor. Dit is een collectie bromelia's. En deze bromelia's die komen van oorsprong voor in Midden- en Zuid-Amerika ruwweg. En een deel van de totale plantengroep die heb ik hier verzameld. Sinds een jaar of 20. Naast deze passie heb ik nog andere passies. Mijn grootste passie is misschien wel het verzamelen van eerste drukken van schrijvers. Van met name Godfried Bomans, Willem Frederik Hermans en Arlen Grunberg. En daar heb ik een behoorlijke collectie van opgebouwd de afgelopen jaren. Maar zoals mijn vader destijds tegen mij gezegd heeft, hij leeft inmiddels niet meer. Gerrit, wees niet zo fanatiek als je grootvader. Dus ook daar ken ik wel mijn grenzen. Maar ik ben een verzamelaar en verzamelaars die hebben de handicap dat ze vaak hun grenzen niet goed weten aan te geven. Maar ik heb mijn vrouw tot nu toe ook nog nooit horen klagen over... Gerrit, je moet nu toch eens oppassen met wat je doet. In 1929 trouwt Vogeltje Bos, hij is dan 26 hier, bij Djoeke Groenveld. Kwart na elkaar werden de dochter Treintje en zoon Piet geboren. Dat was een ontwikkelde vrouw en ook een hele warme vrouw. Zij was onderwijzeres in Britsum is ze geweest. En zij was ook al toch al ver in de 20 toen hij met Bos trouwde. Maar Vogeltje is net volle thuis. En als er net het 14 is, dan is het dwaande bij het prepareren van vogels of met de correspondentie met zijn lezers. Hij had permanent die te kwad. Djoeke kan het gebrek om belangstelling voor haar en haar band net langer verdragen. In 1953, dan is toch de vrouw van Bos, Djoeke, die is vereenzaamd en ze voelt zich niet meer geliefd in de relatie. Tenminste, dat denken wij dan. En ze heeft uiteindelijk in 1953 een einde aan haar leven gemaakt door zich te verdrinken in het Verhaagsma-kanaal. Traumatisch natuurlijk ook voor Bos. Want dat lees je toch wel in de stukken dat Bos volledig ontredderd achterbleef.
Bos heeft later ook wel eens gezegd van... hij kon er heel moeilijk over praten. Maar hij heeft wel eens een keer gezegd tegen iemand... die toen ging trouwen... dat je moet niet zo doen als ik gedaan heb. Ik heb haar verwaarloosd. Oké, lopen naar boven. Dag Bouke. Dag Bouke, fijn je te zien. Welkom. Hartstikke fijn. Welkom. Maar ik ruik de boekenlucht hier wel, daar houd ik wel van. Waar staan zitten jij dat? Zo, Bouke. Maar jij bent eigenlijk het tegenovergestelde van mij, mooi. Ja. Nou, Bouke, daar zitten we dan. Ja, daar zitten we dan, ja. Mijn grootvader had als grote passie, hij was begeesterd met vogels, maar had hij daarnaast ook nog, zeg maar, andere passies, andere bezigheden? Of was het alleen maar de Het vogels? waren vogels en nog eens vogels. Hoe zag de woonkamer eruit? Want De woonkamer, daar weer het bos, zit aan de rechterkant. Links zie je het ek, zie je het bos, zie het vrouwbos. Maar die weer een beetje op de achtergrond. En ze weer christelijk hartelijk om ons te meer te staan. En wat is het zo mij... zij had uit ex een keer bij mij thuis geweest. En dat vond ik heel mooi, want ik had mevrouw Bos altijd als een prachtige mem zien. Niet alleen voor ons, maar ook voor andere mensen die een mem hier nog hebben. mijn oma is in 1953 overleden. Ja, dat Laat ik het zomaar formuleren. ja, ik zeg het maar op die richting. En, maar hoe kwam jij erachter, of hoe hoorde jij dat ze overleden was? Nou, het is net zo groot. En toen was het verhaal, ja, er is een vrouw in het water gevonden. Maar zo dat was, dan kwam even later het verhaal dat het weer vrouw Bos. En toen kwam ik bij de door. En toen kwam het treintje, dat weer die moeike. Met de trein en de eigen verzeld. Nee, we hebben hier geen vogels, jongens. We hebben geen vogels. Ja, maar het treintje was jaren. Wij gaan nou eerst bij Bos praten. Bos die schiet daar. Hoe moet ik nou, hoe kan het nou? En dan rent het al, ja, wat is er baard. En later hebben wij als vrienden daar nog een kroonst. Bezwaar gelitten. En, hoe de beëerdiging pers had, dat weet ik net, daar had ik net bij geweest. Nee. Als je al die jaren overziet van hoe hij met zijn passie bezig was, hoe het ook went of keert, dat is ten koste gegaan van zijn privéleven. Want hij is ook niet echt naar zijn kleinkinderen toe, is hij nooit een opa geweest. Dat vind ik niet erg, omdat ik hem op een andere manier wel bewonder. Ja, maar het is gewoon bij bepaalde personen aanwezig. Ja, zeker. En ja. Vogeltje rekt naar de deur van zijn vrouw zijn verste hond kwijt. Hij verhuist het van het ene naar het andere adres. In 1976 beliep er op 83-jarige leeftijd zijn finest hour als het eerste deel van Vogels in Friesland verschijnt. Een standaardwerk over het Frieske vogelleven vergelijkbaar met het Nederlandse avifauna. Hij had er net meer om ijskreun, maar al zijn gegevens, examelen via zijn lezers, binnen de wichtigste bron van het driedielige werk. Exactly what was true, but oh no more. That's why I hold. That's why I hold with all I have. That's why I hold. And I will die alone and be left there. Well, I guess I'll just go home. Well, God knows where, because death is just so full and man so small.